Doet ik graag de lof weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Grauw of meager? Oh, wat is het wat, hè, maar Jannie de Poes. Eerst wie ze viesten te grauw en nou wordt ze viesten te meager. Koelend rent ze boeten om, wilst bij Boeloe onderwijs is naar Ulbe de Oele. Oh, help, Ulbe! Miauw, maar Ulbe kan er niet doen. Koelt ze nou lood. Het is mijn eigen schuld. Miauw. Ik ga een weekje vragen om mij te helpen. Wilst ik net naar een harkje boeien? Daar rent Pieter. En hij jet wat Jannie tussen twa snikken trog al je zaait. Nou, ik die het echt van die, ja, Pieter. Maar nou voest mij te grauw. Koelt Jannie. En Pieter denkt er eens heel diep na. Oh, ik ga hem voort. De boot schieten. Eemelt Jannie nog. En ik kom net weer op. Want ik ben viessen te meager. En dat wordt heel tijd slimmer. Arme Jannie. Wat maakt ze dwaan? Pieter likwals had wat betocht leuk. Ja, ik ga wat betocht. Ja. Wat hast je betocht, Pieter? Nou ja, hij zit een beetje mijn schuld. Ja, niet wie goed zat ze weer. Ik verlies wel wat te grauw. Het spijt mij zo. Tja, daar zit wat in vanzelfs. Recien werd Pieter nou herinnerd. Hij gaat de bosk in. Ja, ik ga in de bosk in. En ik zeg vrij, dat Jannie ben gewoon haarzelf met mij. Ja. Daar zit er al, op een stobbe. Wat paddenstoelen om me heen. Een echt heksenplakje. Ja. Ik zie een beetje nog net. Miauw. Maar misschien is het mij als ik hier loert erop. Miauw. En dat dochter. Miauw, wekje. Wekje, miauw. Maar Jannie wil gewoon haarzelf worden. Ik houd van haar zoals ze is. Miauw. Oh. En Sjurgrus? De verschijnt een Rijnbogen om binnen. En ja, daar zucht er Jannie. En, oh, ze is weer gewoon. Ik zal daar niet met de grauw vinden, ja. Miauwt Pieter.
lekker sliepen.